Ik heb altijd vroom stil geleefd. Mijn dank is groot als u het schijnt. Stervelingen nog, doe mij een plezier. Geef mij heden mijn dagelijks papier. Gegroet, moedige sterveling. Hier in het eeuwenoude Huyverwoud bevindt u zich tussen de slapende ruïnes van de abdij van Kapelle van Kaatsheuvel. Lang, heel lang geleden, op vrijdag de 13e van het jaar 1876, verdween hier tijdens een internationaal muziekconcours het volledige orkest van de eigenzinnige dirigent Joseph Charlatan. Na een magistrale uitvoering van het muziekstuk Danse Macabre werden de muzici op meedogenloze wijze versmolgen door het onnoembare, het kwaad, dat ook heden ten dagen nog immer rondwaart in deze contraien en zich manifesteert als een monsterlijk katachtig wezen. Voor eeuwig vervloekt en verdoemd spelen de dirigent en zijn orkest tot in lengte der dagen de Danse Macabre in de kapel van de abdij. Wees op uw hoede, sterveling, en vermijd bovenal ieder contact met een ogenschijnlijk aimabel zwart katje. Het onnoembare is overal en niets is hier wat het lijkt.
Ja,